So guys, as promised, Ter Apel part 2. And in my first Ter Apel video, I was really surprised by the fact that almost no one was willing to talk to me about what's actually going on there. So my questions about what's really going on in those centers weren't answered at all. And in this video, I'm gonna give you those answers. So first of all, I'm gonna talk to security who daily witness what's going on there inside those centers. And they were willing to talk to me and share their first-hand experiences. Second of all, many asylum seekers themselves reach out to me to do their story. Current residents of Ter Apel and also former residents to shed a light on the daily situation inside. I'm also going to take a look in one of the trouble areas called Station Emmen, the biggest city from Ter Apel, because according to many of you, it's a challenging area and I want to experience it myself. In addition to that, I'm also going to talk to shop owners in the area around Ter Apel, because on my last video, I talked to residents of Ter Apel, and I also want to include the stories of the shop owners because I think it's important to paint a complete picture. And after finding out what you're about to hear, I decided to confront the COA, one of the main responsibles for this total chaos. So I decided to talk to 2 security guards, and for safety reasons, we made them totally unrecognizable because it could have big consequences if we didn't. So let's hear the reason they reach out to us. Ik ben daar beveiliger geweest en daarom heb ik jou ook benaderd, Tom. Ik wil gewoon aan de kaart brengen wat daar gebeurt. Ja, je ziet er bijna niks, je ziet er niks van. Onderbelicht, er wordt amper wat naar buiten gebracht wat daar dus gebeurt. Als ik niks zeg, dan blijft het zo doorgaan hier in Ter Apel. En het is gewoon te gek voor woorden wat daar allemaal speelt. Dus ik wil wel dat dat gewoon openbaar komt, want alle incidenten die niet openbaar worden gemaakt bijvoorbeeld. Het meeste, 80% of meer, dat wordt niet gedeeld. Soort onder de carpet. Ja. Daar hoort niemand wat van. Van de Tweede Kamer. Er komt iemand langs of van de raad. Ja. Weet je wel? Everything is clean up. Ze maken alles netjes. Ze gaan de liefste mensen, die moeten nog even hard hun best doen. Want ik zeg het COA zelf, kijk wie we gaan zetten, want het moet wel representatief zijn. Gaan ze alles opruimen. Ja, laten ze een groepje 8 mannen laten ze gaan voetballen. Weet je, ze gaan schijn ophouden. Die mensen gaan pretending that it's all... Ze kregen zelfs een vergoeding als ze binnenbleven, staat erbij. Dat er zijn groepen jongens geweest, daar jongeren ook, of jongens, die kregen een vergoeding als ze dat dagje netjes op hun hoofdje bleven. Dus als The day that one of the politicians came by. Wat ze ook doen, Tom, is dat ze 4 tot 6 tourbussen laten komen. Dan gaan ze onder het genot van dagjes uit of overplaatsingen naar een betere, dat ze dus onder van leugens, gaan ze gewoon rondjes rijden door Nederland heen met tourbussen. Dus moet je nagaan, dan heb je... Are you serious? Ja. To lower the numbers? Inderdaad, om de nummers te veranderen of om de raddraaiers, die stoppen ze ook allemaal in een bus. En dan heb jij een beter beeld, krijg je een iets mooier beeld van wat het daar is. En die jongens krijgen ook vergoedingen. Dikke compensaties, dat zijn geen kleine compensaties. Dat zijn gewoon, krijg je stel dat je 200 € krijgt van een dagje weg te gaan. Tuurlijk zegt hij ja. So basically it's totally fake. Those inspections are totally fake. Ja, is trouwens. They don't represent the reality. Nee. So apparently the mainstream media doesn't paint a complete picture. And because of that, we take a real short moment in Dutch for our sponsor, de andere krant. Want daar weten ze nog wel wat journalistiek betekent. Want als je eerlijk bent, lijkt het er vaak op dat veel media het nieuws slechts vanuit 1 perspectief brengen. Ik denk niet per se omdat mensen slechte intenties hebben, maar omdat systemen, beleid en belangen invloed hebben op wat je wel en niet te zien krijgt. En dat is belangrijk om te beseffen, want alles in het leven heeft meerdere perspectieven die zeker bij een onderwerp als deze besproken moeten worden. Daarom ga ik met DTM ook zelf op pad. Praten met mensen en kijken wat er nu echt gebeurt. Zodat je niet alleen een verhaal hoort, maar een beeld krijgt dat dichter bij de realiteit ligt. Om die reden ben ik ook blij met onze nieuwe samenwerking met de andere krant. Omdat zij bewust proberen verder te kijken dan de standaard invalshoek die in mijn optiek
al veel te veel uitgekotst wordt door de mainstream media. Met journalisten die vragen blijven stellen en onderwerpen uitdiepen waar je misschien anders veel minder over hoort. Het dwingt jezelf ook om na te denken en dat is misschien wel het belangrijkste wat journalistiek kan doen. Ze hebben nu een proefabonnement en voor slechts een tientje krijg je nu 4 weken lang de andere krant bij jou in de brievenbus. En bovendien staat er binnenkort een interview met mijzelf in. Misschien ook wel leuk om even te vermelden. Ga nu naar deanderekrant.nl/DTM of kijk in de link in de beschrijving. En daarmee help je ons ook om dit soort content te kunnen blijven maken. Maar goed, laten we snel teruggaan naar Ter Apel, want er is nog genoeg te vertellen. Even in grove lijnen zeggen wat daar dus gebeurt. Dat je daar op wekelijkse basis alle vechtpartijen hebt. Op dagelijkse basis kleinere opstootjes en vechtpartijen. Er wordt wekelijks er iemand gestoken. COA die weet, zeker weet COA dit. COA weet alles in principe. Dus COA weet alles, maar het is gewoon de regelgeving die daar, dat ze dat niet. Ik bedoel, dit zijn gewoon dingen die gewoon op de baan moeten komen. So, massive fights and stabbings on a weekly base. Why don't we hear anything about that? Why is COA hiding this from us? And what are the consequences if something like this occurs? Kijk, als er dusdanig letsel is, ik wil ook erbij zeggen, de jongens steken vaak met aardappelschil, mesjes of stukken glas. Over het algemeen zijn er geen consequenties voor de jongen. Persoonlijk vind ik dat gewoon de maatregelen op gewoon mensen die criminele dingen uitvoeren, gewoon, dat die veel strenger moeten. Want ze worden teruggebracht. Wij zeggen, dat moet je niet meer doen. Maar ja, we kunnen er verder niks mee. En ze bijvoorbeeld laatst een meisje aangerand, niet zo heel lang geleden. En die werd teruggebracht. And there was no consequence at all. Geen So he was consequentie. just taken in back by the center. En de COA die had niet eens zin om überhaupt nog een praatje met diegene te houden, want dat vonden ze politiewerk. So, after weekly stabbings, after harassing, threatening, raping local native Dutch women, consequences doesn't exist. And even if there are consequences, they are being placed in another location called VBL on the same asylum seeker center, which from they easily can escape. Just jump the fence and continue their way into that same city center where they harassed a woman maybe 10 minutes before. So, back to the same center among the same security guards. What about their safety? Ik heb veel meegemaakt in de beveiliging, maar wat ik daar heb meegemaakt en heb ervaren, dus ook qua onveilig gevoel, was daar heel erg aanwezig. Ik heb me heel vaak onveilig gevoeld, because er zijn allemaal wapens. Ze komen met glas en ik moet ook zeggen, ze roepen Allah Akbar en andere dingen. Wat het beangstigend maakt is dat zij een gekke blik in hun ogen hebben. Ja. En het wapen. Okay. Did you have you been attacked yourself? Severely? Ja, severely, ja. Is it an incident or? Ik ben gebeten een aantal keer. Ik ben bespuugd een aantal keer. Yeah. Bit, like you mean someone bit you? Ja, someone bit me in my head. Okay. De politie was daarbij. Ja. Ik heb daar ook een spuit voor moeten ophalen de volgende dag. Dat was in de nachtdienst. Dat is tetanusprikken. Ja, correct. 's Ochtends na de nachtdienst ben ik gelijk naar de dokterspost gegaan om een tetanusprik te halen. So our own security guys feel threatened and unsafe on a daily basis because of the amount of weapons inside the center. How is this even possible? Don't these people get checked before entering? Ze worden niet gefouilleerd. Nee. No checks. Nee, alleen bij de IND worden ze gecontroleerd voordat ze de IND binnentreden. Dus sommigen lopen met machetes op de... Ik heb gelukkig niet vaak ervaren dat ze grote steekwapens hadden, zoals keukenmessen of machetes. Een aantal keer, maar dan trokken we ons echt terug. En dan belden we de politie. Dan moet ik ook even zeggen, dat duurde 20 minuten, een half uur voordat de politie komt. Seriously? Ja, dat is niet normaal. Dus dan gaan ze helemaal gek. Dan gooien ze stenen. Onze kantoren hadden 3-dubbel glas. Dat ging alleen kapot, maar dat ging niet in. Maar ondertussen gaan ze op een rampage. Ze maken alles stuk. So, no checks at all. And imagine people, you are escaping from war. You are an asylum seeker who want to find a safe place. You're coming to my country, you're coming to Holland, and you bring in weapons and hard drugs. How does this work? Ik heb een keer 50 gram speed gezien. Cocaïne hebben we 80 gram
Zeker elke dag gebeurt het wel en ze doen het zelfs gewoon net buiten de poort, buiten de hekken, gewoon voor je neus. Want ze They use it, you mean? en dealen ook gewoon. Post geleden was er bij een bewoner in een afzuigkap 50 gram cocaïne. Is er uit zijn afzuigkap met een anonieme tip is dat aangegeven. De persoon die heeft een time-out gekregen en dat was het ook. Ja, politie kan er niks meer, want het is geen Nederlandse identiteit hebben, dat is het probleem. So basically they can do whatever the fuck they want. Ja, en dat weten ze ook heel goed. So it is true that in those centers hard drugs are being dealt, basically. Continu. Een grachtje heb je dan naast de weg richting het COA-terrein. En daar af en toe vind je daar een paspoort of iets, dat ligt eraan. Of verscheurde papieren van de bewoner. Astonishing, isn't it? Let's talk to some asylum seekers who reach out to me. Okay guys, so right now I was invited by an ex-asylum seeker from Ter Apel. Right now he's at another location and he invited me to do his story. I'm not gonna say where it is because right now this guy is in the middle of the process of getting his documents. But let's see what he has to say to us. And relax during the day. Sometimes Alice come here. Yeah, all come together and then you eat together and stuff. Okay. House rules? Yeah. Okay. Yeah. No drugs, no alcohol here. Ter Apel, different story, no? No. Every? Okay, yeah. Je hebt slecht nieuws. Je mag toch niet doorgaan. Ja, Want? Je moet je echt kunnen identificeren. Ja, kan ik? Ja? Ja. Heb je paspoort? Ik heb een foto van mijn paspoort bij. Oh, Ja, maar ik ben gewoon wie ik zeg dat ik ben, hoor. Dat is verder Natuurlijk, geen... maar we Nogmaals, ik kom hier hebben- niet om stress te maken. Hij heeft me uitgenodigd, hij wil me netjes te woord staan, et cetera. That's it. Heb je een foto van je paspoort? Heb je laten zien aan hem ook? Nee, heb ik niet aan hem laten zien. Momentje. So, as you could see, I was invited by that particular asylum seeker. And the co-worker of that particular center didn't want to let me in at the end. So we decided to take our conversation outside. And right now I'm standing with my friend. Nice to meet you, mate. First of all, thank you very much. Thank you very much for talking to me. I really appreciate that. Right now we are at this location, but first you were in Ter Apel, eh? Yeah. How long? Rapor hiçbir şey yoktu. Her şeyi kendim söyleyerek doldum. Okay, 11 days you were in Ter Apel. Me, yes. 11 days, okay. And then they stole your passport. Yeah. Okay. Right now you are at another location. What can you tell me about the people in Ter Apel? Because I have heard. What happens there? Yeah. Do they sell drugs? Because I have heard people are selling drugs there. Yeah. Yes. What kind of drugs? Me buy. This man buy weed. Hashish weed. Hashish weed. Yes, me buy. And How can you get the drugs inside? How can they get the drugs inside? I There's don't no know. check. There's no check. no check. Yes, this problem. Look, this man sells cigarette. Yeah. But one plastic package, all cigarette. I see, security see, but no problem. Go. Okay. You started in Ter Apel. Yeah. When you started there, did you feel safe? Nee. Why? Now translate please. Now translate. Okay. Neden Ter Apel'de kendimi güvende hissetmiyorum onu söyleyeyim size. Let me explain why I didn't feel safe in therapy in the days you were in Ter Apel. Because many people in therapy know they won't stay long. They will do everything because they don't stay long. Let me give you an example. You still have 10 days left, and in 10 days we send you elsewhere. What are you going to do in those 10 days? What can people do? I made a video, the first video, about drunk people in front of the door. Yeah. Yeah, they were drunk or under influence. The Again. people can do whatever they want. There are also children walking around, and that makes you sad, of course. When you came into Apple, did you have documentation? Nee, me no documentation. Ter Apel finish and go to Budel. 11 days finish and go to Budel. Oh, Budel, big problem. What was the problem in Budel? Oh, Budel, big place, very big place, and But Ter Apel is bigger, isn't it? Ter Apel are 2,000 asylum seekers. True, but What is the biggest problem? Budel inside in shop one car sell illegal cigarette.
Inside the asylum seeker center. Me buy 25 euro. Me buy 25 euro. But how does that being signed off by security? Security doesn't matter. The security, here, hello, hi, go inside. No package. It may be gone, come inside, kill me. No, yani security only. Security. So you won't get searched when you enter. They Yeah. won't search you. They won't check you. No check. So also he confirms the fact that there is zero control when they enter the center. And also he felt unsafe at his time in Ter Apel. Let's ask him about the drug situation. Marijuana. No only Hashish. marijuana, no hashish, cocaine. I see cocaine. Cocaine as well. Cocaine, yeah, it's too much. Yeah, go to Budel. One day, all police go to Budel. Look, yeah, you look how many drugs, cigarette, cocaine. Yeah, I know. But those But no picture, no shit. But I know, I see. you saw yourself that people from inside the asylum seeker center are selling cocaine. Cocaine, marijuana, fake cigarette. Are you serious? Are you serious? Come, go to Budel. Oh, yeah, they won't let me in. Yeah, You want to drive to Budel? Come. Yeah? Yes, Okay, come get in. We there. drive to Budel. Yeah. Okay, go. So, according to this man, I can drive to Budel right now, the asylum seeker center, and actually buy hard drugs. I come in car. And me 10 minutes later come Budel. I waiting you. Me call you. 2 gram, 2 gram. So, who did you just call? Someone from out Budel. Yeah, someone. Asylum yeah, seeker center. and- So basically what we're gonna do right now, my friend here next to me is pretending he wants to buy cocaine, he wants to buy hard drugs. He is not actually buying it, he's just doing it for the experiment. So you people can see that it is true that people from inside the asylum seeker center sell hard drugs, and this guy is helping me. So my friend is in the center right now because the dealer wanted him to come inside to buy the drugs. He can come back any moment, so let's wait for him. The asylum seeker center of Budel. There's the big gate in front, as you can see. But actually I know for sure when I walk up there and security spots me, they are not gonna allow me to enter. So I see my friend coming in the distance. Very curious if he managed to buy some. You have it? This guy say, open hand. Yep. Oh. Fucking hell, you have it. Okay, come, let's go inside. How crazy is this? Here I will walk up the entrance a little bit more. Asylum seeker center in Budel. And my friend ranked some resident here, an asylum seeker. We drove from our last location to Budel to here. And he just went in and bought hard drugs from out the center in the doors of the COA. Crazy, isn't it, guys? Crazy, isn't it? Koek. So what happened? Tell me. I don't know. You went in, he just... Me say cocaine. Come, bro. This big package. Open this. Money. Fuck you. So it's crazy that you can buy this in an asylum seeker center. Is it? Me now go to inside. Go to kitchen. Yeah. Me say need this cigarette. Yeah. 2 people look me. Okay. Go. 2 minutes in this cigarette. Yeah. Marlboro cigarette. Fake cigarette, you Fake mean? cigarette, yes. And another building, go again kitchen, say I need the hash. Yeah. Where are you from? Me from Turkey. Oh, okay, bro, come, go 5 euro, maybe half gram hash. So in 2 minutes you get fake cigarettes. Yeah, In 5 minutes you get hashish. Yeah. And how long did it take you for the cocaine? Total 10 minutes. 10 minutes. Total. So here in the asylum seeker center you can buy anything. Yeah, this tourist bag. Do you think this is the only asylum seeker center where you can buy, or can you buy in all centers? I don't know. What do you think? But me go to 5 location, maybe 6 location. Yeah, okay. 6 location, Yes. maybe 4 location, same. 4 locations, this out of But the look, 6. look. Absolutely
insane if you ask me. So to recap, in 80% of our asylum seeker centers, you can basically buy anything. Fake cigarettes, marijuana, hard drugs. Koek. So what about the control process and checks before those people entering our country? Who are we actually letting in? Yeah, IND question. And IND question only this. The IND 6 question. Yes or no? 6 question. Yes or no questions? Yes or no question. Everybody. If someone is terrorist, Yeah. if you're not terrorist, but if someone is a terrorist, Yeah. they don't know. Yeah, I don't know. They don't know. Yes. Maybe just Face recognition. yeah, face with hair, cut, Yeah. comb, clean dress. Me no understand. So we don't know who is coming in. yeah. We in Holland don't know. But maybe when asylum seekers come here, they did bad things in other countries. They come here and we don't know. Yeah. We don't know. But Yeah. still, he is in our country. Yeah. So we don't have good checks, basically. True. It's, Ja, waarom? Hij krijgt een paspoort. Als hij komt van Turkije of Griekenland, die trafficking geeft een paspoort. Italiaan of Zwitserland of Nederland, of weet ik niet welke land. Hij geeft paspoort van hem met de foto van hem. Ja. Hij pakt auto de foto, een nieuwe foto van hem. Dus hij kan komen naar hier. Als hij komt naar hier, voor Ter Apel, op, gooi in de Paspoort water. verscheuren. Gooi in de water. Of, Doen veel mensen dat? ja. Ik had er iemand bij mij, hij doet dat. Okay. Iedereen doet dat. So guys, as you could see, basically no control at all. People are simply throwing their passports away just to keep anonymous. And as you could see, a former well-integrated asylum seeker reached out to me and tried to share his story. But why? Hey, hoe lang heb jij in Ter Apel gezeten en wanneer ben je daar aangekomen? In 4 fases ik heb gezeten. 1 keer 2 maanden, tweede keer 2 maanden, derde keer 2 maanden, vierde keer 1,5 maand. En wat trof je daar aan toen je daar kwam? Ik geschrikt. Je schrok. Ja, ik dacht, what the fuck is dat? Oké, want Was kun je daar iets meer veilig? Nee, het was niet Niet veilig. veilig? Niet veilig. Het was, voor jou bedoel je? Of Voor iedereen, voor familie precies. Voor familie, sommige mensen met vrouwen lopen of dit. Zij moet altijd mes hebben in de zak voor de mensen daar. Je moest een mes bij je? Ja. Heb jij daar ook ooit melding van gemaakt? Bij het COA bijvoorbeeld? Ja. En wat was hun reactie? Hij zegt, wij kan niks doen. So one of the reasons this lovely guy decided to talk to me is that in his time in Ter Apel, when he was a resident, he didn't feel safe at all. He was threatened multiple times and he informed also the COA about these situations. But COA didn't do anything for him, even though they knew. Mensen die in Ter Apel zitten, denk je dat als we spreken over percentages, dat een groot gedeelte, net als jij, hier naartoe is gekomen echt omdat ze gevlucht zijn? Of denk je dat er ook heel veel gelukzoekers bij zitten? Mensen komen hier, niet iedereen. Sommige mensen komen voor echt niet veilig in Leijzijland. Hoe zou je dat procentueel kunnen aangeven? Van jouw idee zeg. Ik snap dat wat ik zie laatste keer, wat jij zelf gezien hebt. 30%, net als jij. Is niet veilig. 30%. 30%. En die andere 70%? Het komt alleen voor het zeilen. And according to him, only 30% of the residents of Ter Apel really escaped from a war zone and were real refugees. The other 70% was just here, according to him, to steal and to make a shit show out of it. So, to be very clear guys, the reason I make this video and previous videos is not that I'm against asylum seekers or against foreign people. The reason I make these videos is because I think mainstream media doesn't show the full picture. Simply as that. Because guys like these are, in my opinion, always welcome. And even a former asylum seeker agrees on the fact that the majority of people that come here into our country are not real refugees. Toen jij in Ter Apel was, hè? Hoe is het daar? Hoe zijn die kamers? Vies. Het is vies. Vies is nieuw kamer. Het is allemaal 5, 6 jaar gebouwd. Het is mooi gebouwd, maar het is vies. Maar omdat het niet is bijgehouden? Of wie schuld is dat dan? Nee, van ons eigenlijk. Van de buitenlanders eigenlijk. Heb jij daar beelden van? Ja,
Kun je mij die sturen? Ja, ik Dan heb kan ik ze kan ik ze laten. beeld. In die AZC's dat drugs gedeeld wordt. Ja. Hoe werkt dat? Ja, jij hebt een lijn, de security staat daar. Buiten de lijn, 1 meter, Ja. komen een paar mensen daar lopen. Alles zij loopt daar, jij hoort wil je grammetje, wil je grammetje, wil je grammetje. Grammetje, Hetzelfde, kok, weed. harddrugs. Ja, Wiet. hetzelfde jij loopt in Amsterdam, weet jij? Ja, tuurlijk. Hetzelfde daar. Maar dat ziet het COA dan toch ook? Ja, En ja. wat doet het COA dan? niks. Kan niks doen. Maar het COA weet wel dat dat gebeurt. Ja, ja. Maar hoe gaat dat dan? Word je niet gefouilleerd op het moment dat je in de Ik binnen weet niet. De koa, dit is de koa, Ja. dit is de stoelen. Ja. Oké, Dus is het COA ziet 10 alles meter, eigenlijk. 10 meter van hen. Dus koa ziet alles. Jij hebt natuurlijk ervaring, hè? First-hand experience. Jij kan echt weten hoe het gaat in die AZC's. Vind jij dat een organisatie als het COA jou genoeg beschermd heeft in Nee. de periode dat je daar Nee. was? Nee. Maar vind je niet dat als mensen een rotzooi trappen, dat je ze beter kan pakken en gewoon eruit kan sodemieteren? Graag. Dus ja, pak hem hier. Ja. En terug is het terug. Marokkaan, Afrikaan krijgen negatief. Tunesiërs, 30%. Algerijnen ook, Ja, denk ik. maar waarom? Jij gaat pakken met SSC, jij betaalt geld voor hun, jij betaalt eten. En vervolgens dat, duurt het dus ook heel lang Heel voordat er uitsluitsel komt. Heel lang. En uiteindelijk is het maar de vraag of zo iemand daadwerkelijk wordt uitgezet of niet. Aan zo druk. Aan sommige mensen blijft daar voor 4 maanden. Ja, precies. 4 maanden. Dus hij controleert hele SSC. Want hij is oudste in SSC. Ja. Iedereen is ook bang van hem. Ja. En ik zie daar mensen lopen gewoon zo, maar geen vechten. Want hij is bang van de mensen. Ja. Ik hoor van mensen zeggen, ik ben bang. Ze van wat? Hij zegt, als ik slaap, ik doe de hout aan dingen, stolen tegen mij door om veilig te slapen. Serieus? Vind jij dit is veilig? Nee. Dit is normaal? Nee. Daar ben jij niet voor gevlucht, toch, denk ik? Ja, zelfs in mijn land. Ja, had je beter daar kunnen blijven. Ja. Als het, ja. Hey, maar dus als ik het mag samenvatten, corrigeer me als het niet klopt. Het COA weet dat er drugs wordt gedeeld. Het COA weet dat er mensen worden bedreigd. Dat Ja. het niet veilig is. Ja. Het COA weet dat er illegale activiteiten plaatsvinden. En in feite doen ze niets. Nee. En het COA weet ook dat echte asielzoekers, echte vluchtelingen, zoals jij zelf in het verleden, zich onveilig voelen. Ja. Dat weten ze ook. Ja. En daar wordt niet naar gehandeld. Nee. Mensen komen uit veilige gebieden, zoals bijvoorbeeld Marokko. Zoals, Ja, maar mensen komen niet uit Marokko. Hij komt uit Frankrijk. Ja. Frankrijk, Ja, Spanje, eens. hij Ja, komt hier. Ja, ze zijn al 5 landen gepasseerd. Ja, hij zegt tegen mij, Maar hij zegt, hoe vind je dat wij als Nederland zijn met die mensen om moeten gaan? Die gewoon dus niet bijvoorbeeld- accepteren gelijk. Eigenlijk dat Nederland gewoon veel te soft is. Het is zo soft. Te Zo soft. soft. Zo soft. Is niet normaal soft. Ik wil wel zeggen, ik weet 100% zeker, mijn kijkers ook, zijn absoluut voor types, met alle respect, zoals jij, die hier naartoe komen omdat ze echt hier naartoe moesten komen, geen andere keuze hadden, zich helemaal de tering werken hier, er alles van willen maken, perfect Nederlands spreken, voor jou doen. En wij willen Dus niet probleem eigenlijk. Nee. Sommige mensen willen geen probleem. Want zitten die vrouwen en mannen, zitten die bij elkaar? Zitten Ja. die... Ja. Hoe is dat voor die vrouwen dan? Ik vind het niet veilig. Niet veilig? Nee. Want? Want de vrouw loopt 10 meter, zij hoort ander woord. Ander woord. Hoe bedoel je? Wat... Nee, alles hij loopt, zij wil vrijlopen. Ze hebben leggings of iets aan. Ja. Ja, alles zegt over de vrouw. Oh, kontjes, oh dat. Die vrouw loopt zo. De volgende keer die vrouw komt uit met de hele jurk en hoofddoekje. Om alles te verbergen. Om alles, weet je. En nog steeds iemand zegt, oh jij bent mooi, oh kan ik met jou praten. Die vrouw gaat niet buiten of SSC alleen. Moet iemand hebben met. Waarom? Die drugdealer is daar. Zij loopt daar. Ha. Toen zij lopen voor de straat. Ja. Zij hoort of iemand komt achter haar of iemand gaat zo doen. Maar wat gebeurt er dan als ze alleen zou lopen? Ik zeg, iemand komt naar haar, ik weet niet, maar gaat praten of raken of niet veilig voelen. Die vrouw gaat niet veilig voelen. Die kindjes ook niet veilig. Kun jij je voorstellen dat, je geeft dat nu aan, hè, dat vrouwen die ook gevlucht zijn, die in het AZC zitten, die zich totaal niet vrij kunnen bewegen, Nee. omdat ze continu dingen naar hun hoofd geslingerd krijgen, dat ze aangeraakt worden. Kun jij je voorstellen dat de Nederlandse vrouw, Hetzelfde. dat die zich daardoor ook steeds onveiliger gaat voelen? Ja. Wat vind je dat wij moeten verbeteren als overheid zijnde, als land zijnde, Strafstrong. om meer grip te krijgen? Straf. Maak straf Sancties. sterker. Ja. Als iemand gaat
niet na stampelen, niet boete geven 5 euro, 6 euro, 10 Nee. euro. Dat Nee. ik betaal het. Zo zeggen, het is niks. Ja, ja. Nee, straf geven. En denk je dat, ja, dus harde straffen, oké, daar ben ik het op zich mee eens. Heb jij nog een advies voor mijn kijkers? Ja, gewoon als iemand komt naar jou, boos, terug boos zijn. Hij gaat bang. Ik weet, 1000%. Als hij komt naar jou met de borst naar vol, en wat doe jij hier of dat? Schreeuw 1 keer tegen zijn gezicht, hij gaat achter. Maar ja, zou je dat ook een alleenstaande vrouw adviseren? Aan de vrouw moest peperspray hebben. Dus, Pepperspray, dat moet. is eigenlijk je advies. Ja. Is dat geen trieste conclusie dat wij tegenwoordig pepperspray nodig hebben om ons als vrouw zijn te veiligen? Jij ziet het hier ook, het is allemaal veranderd. I don't think I need to add any more, do I? Because in the last video of Ter Apel, I spoke with residents of Ter Apel. Let's go to some shop owners. Aangenaam. Hallo. Hey. Ik heb een vraagje. U heeft natuurlijk een eigen zaak hier. Hoe lang heeft u de zaak, als ik vragen mag? 3 jaar. 3 jaar. En er is natuurlijk heel veel gaande hier in Ter Apel. Vooral met het aanmeldcentrum, et cetera. Heeft u daar last van? Heeft u daar, hoe staat u daarin? Merkt u daar iets van? Of? Nee, op zich is het hier wel rustig. Het heeft periodes dat het hier vervelend is. Ja, wat moet ik me daarbij voorstellen? Nou ja, bedreigingen, schelden, spugen In de zaak? in de zaak en net voor de zaak, voor het terras. Oké. En omdat men dan geen gratis eten Ja, ze krijgt? willen gratis eten, of blikjes, of ik stuur ze weg, of nou ja, dat soort dingen. Oké. En staat u dan alleen in de zaak? Of heeft u dan Ik ook sta beveiliging? altijd, nee, ik sta altijd alleen. Oké. Is dat niet heel erg Ja, lastig, zeker. confronterend? Ik bedoel, Zeker. kijk, zeker. je zou vast van zichzelf af kunnen bijten. Alleen Ja, ik durf wel van me af te bijten Ja. inderdaad, maar het is wel vervelend. Ja. Ik heb wel aan gedacht om er een tweede iemand bij aan te nemen. Maar ja, Puur maar- vanwege die reden? Ja, Ja, het gaat je ook in de kosten zitten natuurlijk. nou dat is ook mijn reden, ja. Ja. Je hebt nog maar 3 jaar de zaak en dan moet je er extra personeel bij aan gaan nemen omdat het niet meer vertrouwd is eigenlijk hier. Oké. Ja. En dan met... Ik heb wel eens op het punt gestaan dat ik zei van ik ga de zaak verkopen en dan is Meen je het dat? klaar. Ja. Nee, hoor. Persoonlijk vind ik, mensen die echt hulp nodig Ja. hebben, moet je ten alle tijden helpen. Ja, vind ik ook. Dat vind ik absoluut. Ja. Maar mensen die vervelend zijn, stelen, bedreigen, schelden, weet ik veel wat, Ja. die moeten gewoon direct op trap onder de reet en direct eruit, wegwezen. So right now in a shop in Ter Apel, speaking to a co-worker of a certain shop, I won't mention the name. And you were telling me about an incident here. When did it happen? Can you tell something about it? This summer, last summer, and there was two gentlemen, and they were From the center? from the center, Okay. yeah, and they were watching us, and when they were jerking them off, and On the street? on the street, yeah, Okay. and then they came in the shop, and we didn't feel safe, so we called security, Okay. and security came here and escorted them out. Yeah, if I may ask, it's a personal question. Do you have children yourself? Yeah, 4. 4 children. You did a good job, huh? They're living here also in this region. No, my oldest daughter lives in Emma. And Emma, is it comparable to Ter Apel? The problems there? Yeah. Because many people told Around me the it's station. the station. Yeah. Yeah? Central Station. Yeah. It's, Okay. Okay. How old is your daughter living in Emma? 23. Okay. Do you feel safe when she walks alone at the station there? No. We have bought her pepper spray. Serious? You bought us pepper spray? Mm-hmm. It's serious, isn't it? It's serious, Serious yeah. that it is necessary these Yeah. days. Okay, well, thank you very much for talking to me. I Yeah. really appreciate it. So, also for those shop owners, a troubling situation, isn't it? So let's go back to the station of Emmen, because according to many of you, it's a troubling, challenging area because of the fact Emmen is the nearest big city near Ter Apel. Let's take a look there myself. There we go. Station Emmen Central. Let's see. By the stairs? Go left. Good? Hallo. Het is een bus uit Ter Apel, toch? Hier. Dit is de bus naar Ter Apel. Ah ja, oké. Waarom staan jullie hier eigenlijk, handhaving? Vraag ik me af. Gewoon, wij zijn gewoon voor het hele station. Oh, ook voor andere bussen? Ja hoor. Ah, oké. Jongens, werk ze. Ciao. So apparently, the bus to Ter Apel from Emmen Station. There was a little bit of a discussion
I think about paying a ticket, but definitely come back later here because every hour this bus leaves to Ter Apel. So 1 hour later, here in Emmen Central Station. Let's see what we find. Let's see what we walk into. It's getting cold, guys, very cold. So, can I ask you something? I have a question. Is this the bus to Ter Apel? Yeah, Ter Apel. Ah, okay, okay. And it's every... Was not city in camp, you know. Sorry? The finish station in the end station is the asylum seeker center. Okay, yeah, it's cameras for me. The end station is the camp. Ah, okay. And it goes every hour or every half hour? Or how does it work? Every hour. Ah, do you have to pay? Yeah, €5 every day. Because it used to be free, yeah? Yeah, it's a couple of weeks ago it was free. It's difficult. Every day, €5 for go for back, you know. €10 for day. Yeah, but you get money from the government. No, you don't give him money. Yeah, you get money, I know. No, you don't give because look. No, on your account every Monday, every Monday. I'm live in Cluj, you know. I'm live in Cluj. I'm give me 8, just 8. Ah, you know. okay. I must give me the kartje per casa. Ah, okay. You know. So how do you get your money then? Me, no money, zero. No, but how do you get your money? Here? Yeah. No, just zero. So you cannot pay the bus? Yeah, I pay the bus, but just my friend helped me for... Ah, your friend pays for you? Yeah, okay. I understand. Yeah. Okay, thanks for talking to me, guys. Yeah. Thank you very much. Yeah. So the first guy I spoke to, group, it's hard to pay a ticket every day, €5, to get to here and to get back from Ter Apel to Emmen, from Emmen to Ter Apel. But no one is forcing you to go to Emmen. Besides from that, I doubt the fact that he doesn't receive any money from our government, but still they were very respectful. And we also have to mention that so far, no problems. So first, the lady said the security was for all the buses, but every time a bus stops here, they are standing in front of it. Not with any other bus. So well, people are looking a little bit strange at me, but to be fair, we can film in Holland, no problem. So imagine, guys, every hour this bus leaves. And every hour there are 1, 2, 3, 4, 5, 6 security guards needed to keep control. Just for this bus. Imagine, guys, it's not normal, is it? What does it cost? Let's say €20 times 6 is €120 per hour. Just to make sure this is going smooth. Crazy, isn't it? I think it's crazy. So let's take a look inside. Hi man, it's good? Good. Ja, goed. Hi man. Maar zo terug. So this is the bus basically. The transportation to Ter Apel. Hello guys, you good? Good guys. I just want to film the bus. Yeah, you're going to Ter Apel? Yeah. Okay. Is it? Do you live in Ter Apel? Yeah. Yeah. Do you like it? Yeah. You like it? Yeah. Good. Me and you and this and this. Yeah. Go to Algeria. Yeah. With IOM. Yeah. Yes. When? 7 days or 10 7 days you go. Algeria. Okay. Have a good time in Algeria. Have a good time in Algeria. Hey, say hi to Algeria. Say hi to Sudan. Okay. Sterkte man met je werk. Yo, dankjewel. So guys, spreek je Nederlands? Ja toch, jullie spreken Nederlands, dat kan niet anders. Nee. Nee is Nederlands, dat weet je. Wat doen jullie? What's your job? Helping. Helping? Translating or something else? Or? Yeah. Yeah? Is it just for Arabic people or? I speak 2 languages. 2 languages. What language do you speak? English and? Arabic. Arabic, okay. But you're helping translating? Or? Yeah, also translating and helping them to buy it. Can I see your back? Because I see on your back. Ready to help. Oh, this means ready to help in Arabic, I guess. Okay. Have a nice day. Bye. Hi vriend. Hoi. Santa Claus is also here. Yeah. So yeah, that's it. So the bus
for AZC Ter Apel AZC. Hello mate, you're good? You're good? Yeah, good. With you? Also good? Okay, very good. Only give camera. No, I can't. Why camera? Because... No, brother, سيبريمي. I can, brother. هذه الكاميرا الثاني. مي كاميرا. I can just film you. Alles goed? No problem. No camera me. Huh? I decide myself. Dan nu een urgente boodschap voor Nederlandse kijkers. Normaal gesproken nemen jullie mee de wereld in, maar soms hoef je niet verder te kijken dan je eigen straat. Het wordt steeds duidelijker. Veel mensen ervaren de druk van asiel en opvang als veel te hoog. Buurten die volgens bewoners veel te snel veranderen en straten waar men naar eigen zeggen hun kinderen niet meer vrij kan laten spelen. Bovendien vrouwen die zich steeds minder veilig voelen op straat. En ook de woningnood waar we last van hebben helpt natuurlijk niet. Statushouders die voorrang krijgen op Nederlanders die misschien wel 15 jaar op een wachtlijst hebben gestaan. Het gaat om ervaren van overlast, incidenten en een land waarin sommigen zich totaal niet meer thuis voelen. Veel Nederlanders voelen zich simpelweg machteloos. Begrijpelijk als je het mij vraagt. Daarom wil ik deze samenwerking met jullie delen, want je hoeft niet machteloos toe te zien. Er zijn manieren om je stem te laten horen richting Politiek Den Haag. Er loopt nu een petitie van Cultuur onder Vuur om gemeenteraadsleden op te roepen kritischer te kijken naar de komst van nieuwe AZC's. Uiteindelijk zit er bij de gemeente veel meer beslissingsbevoegdheid dan mensen initieel misschien denken. Stel je voor dat meerdere gemeenten hun zorgen uitspreken over het uitvoeren van de spreidingswet, dan ontstaat er een heel ander gesprek in Den Haag. Het gaat over jouw buurt, jouw veiligheid en hoe wij de toekomst van Nederland zien. Ga naar cultuurondervuur/DTM en lees daar de petities over AZC's in jouw gemeente. De link vind je ook bovenaan in de beschrijving en in de gepinde comment. Het kost slechts een paar seconden om jouw mening te laten horen. Dus wil je betrokken zijn bij wat er in jouw omgeving gebeurt? Kijk er dan even naar en beslis zelf. I tell you, I'm in my country here. Yes, I'm in my country. Yes. What problem? No problem. I can just film. I can film here. It's my country. Yeah. Yes. Exactly. Exactly. Guy intimidating me for filming. Not a valid ticket, I guess. Getting angry. Werkt niet. Oh, hij is door. Hij is door. Hij heeft hem doorgelaten. Oké, recap. 2 aggressive men came here, demanding me not to film in my own fucking country. And then, no tickets, but there was no security as well. Security was there. Security was way too late. And then the bus driver just let him in to avoid any problems. I'm gonna ask why security was not there. Jongens, vraag je even. Ik ben erin. Nee, maar wat? Ik ga niet met u in gesprek, u mag. Maar waarom, als jij bij die buschauffeur had gestaan, ja, waren die gasten niet naar binnen gegaan? Die buschauffeur durfde niet omdat jullie er niet stonden. Hoe kan dat nou? Jullie staan hier ieder uur met 6 man. Nou staan er 2 gasten die moeilijk doen, dat weten jullie, want jullie kwamen erop afgerend. Ongelooflijk, echt ongelooflijk. And don't get me wrong, most of the security guys here are doing a very good job, most of them. But the bus driver was alone, intimidated by 2 guys who had no tickets, and then the bus driver eventually said, just go. And now they are calling police for me just asking them why they didn't support the bus driver who was intimidated by those 2 lunatics, basically. So a little bit heated at the bus. And if you ask me, it's absolutely crazy that those 2 guys demanded me to stop filming in my own country. What are we talking about, guys? And what's also crazy to me is that every hour there were 6 security guys needed to keep the situation safe, basically. So guys, to summarize what we have just learned, in almost 80% of our asylum seeker centers, hard drugs is being dealt. And imagine, guys, you're escaping from war,
you're coming to our country, the Netherlands in this case. You're asking for help and you simply start dealing hard drugs. It's absolutely unacceptable, if you ask me. Second of all, security guards don't feel safe at all because of the amount of weapons, the amount of stabbings. Absolutely shocking. Third of all, asylum seekers themselves also feel unsafe by the majority of the other asylum seekers. According to them, passports are simply just thrown away by entering our country. Also, shop owners experience many troubles because of the fact that this asylum seeker center or these asylum seeker centers are located around them. Absolutely madness, if you ask me. And the most contradictional thing, in my opinion, is that the most responsible one of this all, the so-called COA, knows about it and doesn't act up to it. So I think it's time to ask them some questions. Goedemiddag Jacqueline, je spreekt met Tom van den Heuvel van het YouTube-programma Dutch Travel Maniac. Hi. Hi, goedemiddag. Met Jacqueline inderdaad. Waar ik voor belde in eerste instantie, Jacqueline, allereerst dank dat je terugbelt, dat waardeer ik. Ja. Zoals je weet, of wellicht niet weet, ik ben bezig met een tweede deel over het hele AZC gebeuren. En dan met name ook rondom locatie Ter Apel, dus Ter Apel-de-Venen. Ja. En ik, in het kader van hoor en wederhoor, zou ik uiteraard ook graag jullie kant willen horen. Want daar zijn mij natuurlijk allerlei verhalen ter oren gekomen in de afgelopen weken. En ik was eigenlijk wel heel benieuwd hoe jullie daar zelf in staan. Dus wat ik allereerst heel graag zou willen weten is hoe het COA verklaart dat er vanuit de AZC's, dus van binnenuit, waaronder ook locatie Ter Apel, dat er op grootschalige wijze harddrugs wordt verhandeld. Dat zal inderdaad gebeuren. Daar hebben wij niet echt, hoe moet ik dat zeggen, daar hebben wij natuurlijk niks mee te maken. Seriously, so it's not your business, isn't it, as an organization, as COA, your responsibility that this shit doesn't happen in the centers? Maar zijn jullie wel op de hoogte van het feit dat dit gebeurt, dat dit plaatsvindt? Want ik moet je eerlijk zeggen, voor mij was dit absoluut nieuw toen mij dit ter oren kwam. En het is me niet één keer ter oren gekomen, maar echt vanuit wel 4, 5, 6 verschillende hoeken. Dus mijn vraag is, zijn jullie wel op de hoogte van het feit dat dat überhaupt gebeurt binnen jullie AZC's? Er wordt bij gelegenheden wordt er wel harddrugs aangetroffen. Ja. Sorry dat ik jou onderbreek hoor, maar wat gebeurt er dan op het moment dat er harddrugs worden aangetroffen? Vanuit ons hangt er vanaf wat er verder nog omheen gebeurt. En voor een deel gaat het dan over strafrechtelijke consequenties. Oké, mij is ter oren gekomen. Nee, oké. Ja, dat gaat dan strafrechtelijk, zeg jij. Mij is ter oren gekomen dat een aantal weken, of eigenlijk een aantal maanden geleden, dat er een behoorlijke hoeveelheid gevonden is op een van jullie locaties, of beter gezegd in Ter Apel, op een van jullie woningen van de bewoners. Ja. En dat vervolgens die drugs uiteraard ingenomen is. Dat de betreffende bewoner een zogeheten time-out heeft gekregen. Wat in zou houden dat ze op een kleinere, meer sumierere kamer, dat ze daarna overgeplaatst werden, maar dat ze vervolgens gewoon weer door Ter Apel konden wandelen. Klopt dat? Ja, ik heb de verhalen gewoon first hand gekregen, vanuit eerste hand. Nou kijk, nogmaals, als er sprake is van overtreding van de wet, dan gaat daar de politie bij betrokken worden. Dan gaat er ook een strafrechtelijk proces wordt dan in gang gezet. Gebeurt dat altijd? In principe wel. So basically, yes. By now we know for a fact that is absolutely
untrue. Hey, een ander puntje waar ik behoorlijk van geschrokken ben, is, want ik ben natuurlijk ook met beveiligers in gesprek gegaan. Die gewoon aangeven dat zij, en dan overdrijf ik het niet, Jacqueline, maar die dag in dag uit zich allesbehalve veilig voelen op het moment dat ze daar met bloed, zweet en tranen aan de bak gaan. Is dat ook bekend bij jou? Ik zou het heel vervelend vinden. Ik vind het ook naar om dit te horen, als dat zo is. De mensen die hier voor de beveiliging werken, die zijn dus via ingehuurde, door onze ingehuurde organisatie. En zij zouden zich dan in eerste instantie moeten richten tot hun eigen organisatie. Ja, dus is het voor jullie is daar geen rol in weggelegd, als ik jou zo hoor? Nou ja, natuurlijk wel, want ook voor ons geldt, als beveiligers zich niet veilig voelen, dan is de situatie niet veilig. Ja. En die moet voor iedereen zo veilig mogelijk zijn op deze locatie en overal. Ja, alleen dat is in praktijk ligt dat dus wel degelijk anders, blijkt. Ah, goed. Naar om te horen en als je nog met deze mensen in contact bent, zou ik vooral zeggen, kaart het aan. Ja, weet je, het is natuurlijk ook, ik kan me voorstellen dat het lastig is voor beveiligers om aan te geven dat ze zich ergens niet veilig voelen. Maar ja, dat ze dan ook misschien vrezen dat ze dan hun baan gaan verliezen. So guys, multiple weapons are located in those centers. Multiple stabbings on a weekly basis. And this woman doesn't know or didn't know that her security guys felt unsafe. Ik zal me beperken tot de meest relevante vragen. We hebben het gehad over veiligheid van beveiligers. De onveiligheid die zij dus dagelijks ervaren, spijtig genoeg. Ja. Maar het is natuurlijk ook zo dat er behoorlijk wat bewoners zijn, dus asielzoekers zelf, die zich ook dag in dag uit, want die heb ik ook gesproken, absoluut onveilig voelen vanwege medebewoners. En wat zij mij aangeven is dat zij dus bepaalde incidenten kenbaar maken bij jullie, maar dat er in hun optiek vervolgens niets mee gedaan wordt. Nee, dat zou hetzelfde euvel kunnen zijn als wat je net over de beveiligers meldde. En dat heeft ermee te maken dat de mogelijkheden die er in het strafrecht en strafrechtelijk, maar gewoon ook sowieso juridisch gezien zijn, dat die ook beperkt zijn. En je kunt niet iemand op basis van vermoedens... Nee, vermoedens niet. Nee. Maar er zijn wel aantoonbare voorbeelden, en die zullen ook in mijn video terugkomen. Aantoonbare voorbeelden waarvan die situaties gewoon gefilmd zijn. Met andere woorden, dat bewijs is er. Nou goed, zo'n betreffende persoon die dus daadwerkelijk uit het oorlogsgebied is gevlucht, die voelt zich dus niet veilig op een locatie waar hij zich veilig zou moeten voelen. Er zijn beelden van, want jullie hebben bijna overal camera's hangen. Er zijn beelden van bepaalde incidenten. Daar worden jullie mee geconfronteerd. Ik zeg maar even jullie als COA zijnde. En vervolgens wordt daar, volgens deze personen, het zijn er meerdere geweest, wordt daar niets mee gedaan. Dus ja, hoe zit dat dan? Is het niet zo dat jullie ook een bepaalde... Het is hetzelfde, volgens mij zijn we allemaal heel hard bezig om te proberen om de veiligheid zo goed mogelijk te laten zijn. Hè? Dat het zo veilig mogelijk is op de Maar als je deze verhalen hoort, hoe vind je dat gaat tot nu toe dan? Dat er zeker verbetering mogelijk is. Maar ik denk niet dat we daarin zo heel erg in verschillen. Maar we hebben wel ook met mogelijkheden en ook de mogelijkheden die bijvoorbeeld het strafrecht biedt te maken. Dus en nogmaals, volgens mij doen wij daar allemaal ons stinkende best voor om dit soort situaties, wat jij schetst, om die te voorkomen en om daar zo goed mogelijk mee om te gaan. Ja. Maar vind je het dan niet schrijnend als je nu van mij hoort, en neem van mij aan, het is gestoeld op feiten. Vind je het dan niet schrijnend dat in aardig wat gevallen niet lukt als COA zijnde? Ondanks dat je er alles aan doet? Ja, daar kan ik
ik op antwoorden, maar dan vraag je mij om een persoonlijke mening. Daar ben ik niet voor. Nee. Daar ben ik geen woordvoerder voor. So, as a spokesman or woman in this case, you are not able to give the company's opinion about it. Nou, laat ik het afsluiten met mijn laatste vraag. En dat is in mijn optiek ook echt tenenkrommend geweest. En ook dat verhaal heb ik uit meerdere hoeken, is mij dat ter oren gekomen. Jullie hebben inspectiedagen, hè, bij het COA, toch? Als het bijvoorbeeld... We hebben wel eens een inspectie op bezoek, dat klopt. Ja, verschillende inspecties. Ja. Klopt het dat tijdens inspectiedagen dat het COA bussen vol, in dit geval probleemzoekende asielzoekers, weg laat rijden van Ter Apel om zodoende de schijn te wekken? Absolute onzin. Is het zo? Absolute onzin. Ja, totaal. Oké, dus dat ontken je echt bij hoog en laag? Ja, absolute onzin. De raddraaiers, die stoppen ze ook allemaal in een bus. En dan heb jij een beter beeld, krijg je een iets mooier beeld van wat het daar is. Zou het ergens niet ook goed uitkomen dat de druk op de capaciteit daardoor een stuk lager lijkt en dat het een stuk rustiger... Nee? Oh. Nee. Oké. Wat vind jij, Jacqueline, en dan sluit ik hem echt af. Laatste vraag, Tom, want ik ben echt veel te laat voor mijn afspraak. Wat vind jij dat het COA zelf zou kunnen verbeteren? Ik denk dat wij heel erg geholpen zouden zijn als wij voeren een wettelijke taak uit. Hè? Dus wij zijn in het leven geroepen, onze organisatie is in het leven geroepen om asielzoekers op te vangen en te begeleiden. Daar hebben wij weinig mogelijkheden voor om dat op een goede manier te doen als wij zoals nu ontzettend moeten woekeren met de plekken die we tot onze beschikking hebben. Alleen ik krijg de indruk door de afgelopen weken en de mensen die met mij hebben gepraat in alle toonaarden dat jullie op meerdere gebieden gewoon enorm tekortschieten. En dan heb ik het over veiligheid van beveiligers, heb ik het over veiligheid van bewoners die daadwerkelijk gevlucht zijn. Dan heb ik het over het feit dat er werkelijk waar op vrijwel, niet alle, maar vrijwel ieder AZC in ons land, dat er gewoon van binnenuit, achter de deuren van het COA, harddrugs wordt gedeeld. Ja, ik schrik daar enorm van. En als ik jou dan hoor zeggen, ja, we doen alles wat binnen onze macht ligt. Ja, ik heb er een rare smaak, ik hou er een rare smaak aan over. Snap je dat? Ik probeer je ook duidelijk te maken dat wij in een situatie terecht zijn gekomen waarin het ook erg ingewikkeld is om onze taak goed uit te oefenen. En natuurlijk staat daarbij veiligheid zou daar niet onderschikbaar moeten zijn. Nogmaals, daar doen we ons stinkende best voor. En ja, veel meer kan ik daar niet over zeggen. Oké, nou ik ga je in ieder geval bedanken voor je reactie. Ja. Ja? Ik zou zeggen, werk ze nog. Ja, dankjewel. Oké, dag. Bye. So guys, let's be fair. It is an absolute chaos in our country. And this woman, the spokeswoman of the COA, tells me she's doing everything, they are doing everything in their power to make it work. I simply don't believe that. I simply don't believe that. And what frustrates me the most is that our Prime Minister, Mr. Jette, is planning to open more and more of these asylum seeker centers. And keep in mind, guys, that in some districts in the Netherlands where there is an asylum seeker center located, and for example, Lochem, people who live around that center receive 1,000 euros from the government for simply protecting their homes to make it more safe, to make it more secure. And again, our Prime Minister wants to open more and more of these centers. It doesn't add up, does it? Nog één korte reminder voor wie er echt klaar mee is om maar één kant van het verhaal te horen. Check De Andere Krant via deanderekrant.nl/DTM en neem een proefabonnementje waarbij je de eerste 4 weken een tientje betaalt. Door dat te doen help je direct ook mijn kanaal om ervoor te zorgen dat ik dit soort content kan blijven maken. En laat vooral ook jouw stem horen over wat er speelt in jouw gemeente. Ga naar cultuurondervuur/DTM. Beide linkjes staan in de beschrijving en in de pinned comment. Laat je horen, mensen. So guys, this was part 2 of
Ter Apel. Let me know what your thoughts are about this video. Did I miss anything? Let me know. I'll see you next time.